En personen met een beperking zijn een groep in de samenleving die weinig aandacht krijgt. Verschillende maatschappelijke organisaties hebben daarom de handen ineengeslagen en hen gisteren een speciale ontspannen dag bezorgd. Stichting Vrienden van Kommerwijnen, de Hubert Stichting Kommerwijnen en Stichting Wa Okasi zijn de organisaties die achter deze activiteit stonden. Zij hebben ervoor gezorgd dat dit intussen jaarlijks terugkerend evenement georganiseerd kon worden. Het is namelijk de eerste keer dat deze dag gehouden is zonder de grote inspirator Shailendra Girya Singh, die vorig jaar is overleden. De ontspannen dag is gehouden in zijn huis aan de Oost-West-verbinding te Kommerwijnen. Voor de dochter van Girya Singh, Chandana Girya Singh, was het een heel emotionele dag. Dit is de eerste keer dat we het organiseren zonder meneer Girya Singh. Dit project is gestart 10 jaar geleden. En we hebben ervoor gekozen om het voort te zetten. Als eerst wil ik verklappen dat Chandini Girya Singh in de voetsporen van haar vader zal treden. En binnenkort Lions Club Kommerwijnen gaat joinen. Dus we hebben versteviging. En ze heeft een heleboel van haar vader geleerd. Dus zeker gaan we vooral zijn projecten, waar zij al heel veel over weet, gaat ze ons ondersteunen. Ze zei het al, Lions Club Kommerwijnen doet een heleboel sociale projecten, maar dit is echt een signature project van Lion Girya Singh geweest. En de bedoeling is dat we deze twee organisaties hier bij onze den, ten huize van familie Girya Singh uitnodigen en ze dan een leuke dag bezorgen. Rina Ramdin, president van Lions Club Kommerwijnen en daarvoor Chandani Girya Singh, dochter van Weilen Shailendra Girya Singh. Dat de aanwezigen hebben genoten van de dag was duidelijk te merken aan hun participatie. Een fragment van een optreden gisteren tijdens de speciale ontspannen dag, georganiseerd door Lions Club Kommerwijnen, Stichting Vrienden van Kommerwijnen, Stichting Hubert en Stichting Wang Okasi. De organisaties kijken terug op een geslaagde dag waarbij de personen met een beperking flink in het zonnetje zijn gezet.